Hoofdstuk 4. De mysterieuze wereld van neuronen. Mojo kwam op een dag op school en vond een hele leuke verrassing. Zijn nieuwe apparaat was eindelijk aangekomen. Maar toen hij wilde kijken hoe het werkte, kwam Katie eraan. Mojo, wat doe je? Ik word een genie, zei Mojo. Hoe maakt dat ding je een genie? Ik ga mijn hersenen laten groeien door te werken met elektriciteit. Ik dacht dat dat wel duidelijk was. Mojo, ik denk dat het tijd wordt om te zien hoe je hersenen nu echt werken. Het is tijd om juf Clara te bezoeken. Juf Clara was een zeer nieuwsgierig vrouw. Nog niet zo lang geleden was ze een wereldberoemd neurowetenschapper. Haar ontdekkingen hebben haar geïnspireerd om een nieuwe uitdaging te proberen. En dat is hoe ze een kunst- en dramalerares werd. Het klaslokaal van juf Clara lag ver weg van het hoofdgebouw. Katie en Mojo maakten de lange klim op de berg en vonden juf Clara die aan het mediteren was in haar tuin. Katie, Mojo, ik verwachtte jullie al. Katie zei dat je weet hoe ons brein werkt. Nou ja, zelfs wetenschappers zoals ik weten niet precies hoe onze hersenen werken. Maar we weten het wel een beetje. We weten dat je hersenen bestaan uit hele kleine stukjes die neuronen worden genoemd. Wanneer deze neuronen met elkaar verbinden, sturen ze elektrische signalen heen en weer om zo met elkaar te kunnen praten. Alles wat je kunt doen, van lezen tot fietsen. Dat kan alleen omdat de neuronen verbinding met elkaar maken. Nou, hier is echt iets heel fascinerends wat je zeker wilt weten. Je hebt de kracht om te veranderen hoe de neuronen met elkaar verbonden zijn. En dingen te leren waarvan je dacht dat je ze nooit zou kunnen. Hoe? Vraagt Mojo. Er is maar één manier, zei juf Clara. Leer uitdagende dingen. Mojo was gefascineerd. Hij draaide zich om naar Katie. Katie, we gaan de grootste uitdaging doen die je je voor kunt stellen.